Nou, ik ben nou het plak waar het doorziet van het wakker zit bij zijn binnenkam. Ja. Dus je kwam hier omheen. En dan ben we hier op de zolder van het vaarhuis. Nou, dan hebben we het paard hier en dan komen we hier zit een god. En dan kunnen we onder de ventilatiebuis op het gewelf komen van de oude bioscoop. Het onderdoekplak kwam eens bij tafel on het licht bij de eerste inspecties naar de storm. Ik heb verleden week vreed wie ik al boven, of verleden week snijden wie ik al boven was om de boel te inspecteren om te zien met de stormskeer. Toen ben ik via de trap omheen gekomen, maar toen had ik al zoiets van dit is net een normale trapopgang, dit lijkt het wel op onderdoekers. Een onderdoekersplak. Maar ja, toen had ik nog geen idee van wat we hier onttreffen zo'n met de sloop van het gewelf. Op het gewelf liggen maar liefst 8 slierplakken. Maar elkaar verboend door een smelle planken om oerhinnen te kroepen. De matrassen, makken van zeegsel, liggen er nog altijd. En ook het bijzondere alarmsysteem met katrollen, touwen en gewichten is er nog. Die lei onderin te sliepen. Degene die het waskaaien moet, die liet een zakje op degene die lei te sliepen en die wou wekken. Zonder dat het lawaai maken. De vindst is opmerkelijk. Door een soort Duitsers in Haans winnen er maar kweerlijk onderdoekers. Hier zaten er ongeveer 1000 Duitse militairen. Dus er waren overal toch wel aanwezig. Als je nagaat dat Harlingen in die tijd een bevolking van 9000 mensen ongeveer had. En daar 1000 Duitse militairen op. Dus die kwamen ze veel tegen. En dat maakte het dreig om voor mensen onderdoekplakken te vinden. Doch slag het de jedere eigenaar Jonkman blijkbaar in zijn stalhouderij. Bekend wie dat Rick Joodske Torah-rol nu de synagoge van Haansje bewaren. En dus ik een aantal onderdoekers. Dat wie ontnota net bekend, al wie er wel onwijzings. In het begin van de oorlog heeft hij een aantal koeien gekocht. En die koeien die dienden dan om melk te geven. En dat was zogenaamd voor zijn personeel. Maar ik neem aan dat het ook voor de onderduikers geweest is.